De gelukswinkel stelt u de enige echte geluksketting e-mail voor. Neem deel aan deze fantastische actie en win talrijke geschenken dankzij Touring. Touring wenst via deze brief de gelukswinkel te bedanken voor de hoogwaardige kwaliteit van haar diensten in België en schenkt daarom ook 1 jaar pechverhelping per dag en 1 slipcursus als geschenk voor de deelnemers aan de geluksketting e-mail van de gelukswinkel. Stuur een e-mail aan 10 van uw vrienden. Als ze sneller reageren dan de anderen, dan wint u 1 jaar pechverhelping. Of maak u kans om onze superprijs, een slipcursus. Wacht niet langer, de tijd loopt.